We have no collective memory of the roles that the Dutch played in slavery in the Americas and also in what would become the United States. Ja, dit is de plek waar alle schepen van vertrokken naar Indië, naar de West. En hier lagen ze dan op de reden te wachten totdat ze goede wind hadden. Dat is eigenlijk eeuwenlang zo gebeurd. Dus ook de White Lion lag hier te wachten op de goede wind voordat hij kon vertrekken. Het verhaal van het Vlissingse schip The White Lion is het startpunt van het 1619-project, waarmee New York Times-journaliste Nikole Hannah Jones een Pulitzer Prize won. I love this. In de zomer van 1619 is het Portugese schip de São João Bautista onderweg naar de Spaanse koloniën in het Caribisch gebied, met aan boord 350 tot slaafgemaakten. In de Golf van Mexico treft het schip het Nederlandse schip The White Lion, vertrokken uit Vlissingen, en het Engelse schip The Treasurer. De Nederlanders en Engelsen overmeesteren het Portugese schip en nemen de buit over, waaronder de overlevende tot slaafgemaakten. De White Lion vaart vervolgens door naar de Engelse kolonie Virginia, waar de tot slaafgemaakten worden verkocht voor proviand. And so this ship arrives and they need supplies. So they talk to the English colonists there and negotiate to trade. We don't know the exact number. The record says 20 odd, which is between 20 and 30 Africans. Who we know came from modern-day Angola, and we kind of mark that as the beginning of slavery in America. Maurits, prinsen van Orangiën, graven van Nassau, gouverneur en de kapitein-generaal van Gelderland, Holland, Zeeland. Deze brief, uit de archieven van de admiraliteit en uitgegeven door stadhouder Maurits, was aan boord van de White Lion en gaf het schip het recht om het Portugese schip aan te vallen. Wat maakt deze brief extra bijzonder? Dat het een open kaperbrief is. Dus niet gesteld op naam van individuele kapitein, maar uitgegeven aan de handelscompagnie als geheel. En we weten uit de Engelse brieven van de kolonie in Virginia dat er een Vlissingschip met een kaperbrief gearriveerd is in augustus 1619. Dus dat is de White Lion geweest? Dus dat moet de White Lion zijn geweest. We didn't learn a lot about the institution of slavery. We didn't learn a lot when I was growing up about the presence of Africans in the United States. So to me, 1619 was very powerful. It was powerful as a symbol of the African presence of my ancestors and the role that my ancestors have played in the building of the entire country. But it also was important because it really highlighted for me that we weren't learning all the history that happened. We were learning only certain parts of history, and certain parts of history that only told one story. De slavenhandel van de White Lion was in 1619 nog een incident. Maar niet lang daarna werd het in Nederland, en Zeeland in het bijzonder, heel gewoon om in slaven te handelen. In het Zeeuws archief zit het archief van de Middelburgse Commerciecompagnie. Dat is een 18e eeuwse handelscompagnie en die heeft vanaf ongeveer 1730 zich toegelegd op de slavenhandel. Je ziet in deze archieven hoe nauwgezet ten eerste alles werd geadministreerd. En je ziet ook dat de overheid er in zoverre bij betrokken is dat ze toestemmingen geven om langs landen te zeilen, dat ze paspoorten afgeven, dat ze het mogelijk maken dat er handel wordt gedreven. En die hele bemoeienis betekent eigenlijk dat ze langdurig en systematisch en doelbewust de handel in slaafgemaakten hebben bevorderd en gestimuleerd en mogelijk gemaakt. If you want to understand the United States of America, you have to go back to this moment in 1619. That so much about our legal system, our social structures, our institutions, our wealth, our politics, go back to that moment when we decide to engage in African slavery. Apparently, for many in the public, they'd never thought about it in that way. They hadn't been prodded to consider the way that the society that they're living in today could be shaped by this foundational institution. Het 1619-project ging van start in 2019, maar vooral na de Black Lives Matter-protesten in 2020 kwam het project en Hannah Jones zelf zwaar onder vuur te liggen van conservatief Amerika. Critical race theory
The 1619 Project and the crusade against American history is toxic propaganda, ideological poison. When I decided I wanted to be a journalist, all those years ago as a child, I never expected anyone would know my name. I certainly didn't think I would be a symbol that people would either love or hate. And it really did have an impact on my mental health. Wasn't eating well, was drinking too much. But 2 years later, I really have adjusted to it. And I take it really as an honor, that you could produce a work of journalism that is looking to history that would make people, powerful people, so afraid that they would invest so much in attacking your work. To me means I've done exactly what I came to do. Morgen worden er ook excuses gemaakt door de provincie Zeeland en de steden Middelburg en Vlissingen. Dit is ook waar de nazaten van de slaafgemaakten recht op hebben en waar ze ook behoefte aan hebben, omdat juist door die erkenning we kunnen komen tot een goede dialoog en vervolgens tot een gezamenlijke toekomst. If someone in your family does something to hurt you or if they take something from you and then they just want to move on, right? And they don't want to acknowledge what they've done, you can't get over that. That relationship cannot heal. There might be silence. You might be able to sit down at the dinner table together and eat, but the hurt is still there and the relationship can never be normalized until that person says, you know what, you're right. I shouldn't have done that and this is what I'm going to do to make it better. So that is what the society must do as well. Once you say, we apologize for doing this, then the next question is, okay, so how do you repair the harm? I don't believe the Netherlands is ready to grapple with that question, and certainly the United States is not either.